So today you're gonna see here Bonsai van het Westen in Delft. And it's a very nice show and it's very nearby The Hague. So I'm gonna show you around and how the exposition turned out to be. You have nice workshops, a nice, and it's in the Botanic Gardens here in Delft. So it's a very nice place to have an exposition. And if you're interested, come next year. It's every year around beginning of June. I will keep you posted about that. Ja. Hoi. Hoe is het meisje? Ja. Ja. De eerste jaren ben ik wel actiever geweest. De impressie van een boom en anderzijds de beleving van een landschap. Een goede bonsai bestaat uit 3 belangrijke pijlers. Er wordt toch een oma? En hij heeft het hoogste niveau bereikt, dat is Currymeester. Dus dat laat zien dat we in kennis houden. En ik ben begonnen in de Koeien Bonsai vereniging. Maar een gelijkzijdige driehoek. En die ongelijkzijdige driehoek die wordt dus bepaald door de karaktertak, de stambeweging en de top. Dus als je goed kijkt dan zie je dat hier de lange kant is, hier een wat kortere kant. Ook weer heel minimalistisch, dus het moet niet een compleet verhaal zijn wat niet meer tot verbeelding spreekt, maar wel dat je als je goed oplet, dat je ziet, oké, ik bedoel hiermee van, dit is een regenachtige winter, of nu zou het een mooie zomermiddag zijn. Dat moet wel samen zijn.
Waar is hij dan? Ja joh. Hij is van het Westen. Vertel eens even wat. Hè. Wil je ook een bedankje? Nou, het is een mooi event zo.